Today is one of the most auspicious days. Today is the 77th birthday of His Holiness the Dalai Lama, and I'm sure the name Dalai Lama need not an introduction. Hello, and please welcome all the Tibetan friends and supporters of Tibet. 6 juli is elke jaar, worden we gevierd als verjaardag van His Holiness de Dalai Lama. Dit jaar we hebben extra's gedaan, omdat His Holiness die heeft een Templeton Award gekregen in Engeland, een tijdje geleden. En ten tweede, hij heeft de political macht, zeg maar, overgegeven aan de nieuwe ballingschapsprime minister, Mr. Lobsang Sengye. In Tibet, at that moment, it is not free to celebrate His Holiness the Dalai Lama's birthday publicly. But even though every Tibetan in Tibet are celebrating His Holiness' birthday secretly, behind door, or within one's mind. De Dalai Lama heeft een hele belangrijke rol voor mij. Sinds mijn studententijd, begin jaren 60 van de vorige eeuw, heb ik Chinees en Japans gestudeerd en kwam ik in aanraking met het boeddhisme. En sindsdien, ik ben geen boeddhist, maar ik noem mezelf een eeuwige student-boeddhist. Sindsdien beschouw ik His Holiness de Dalai Lama als mijn spiritueel leider. Throughout centuries, the Tibetans, the Uyghurs and the Mongols, they played a major role in the enrichment of Central Asian civilizations. And today we are sharing the same destiny to be under the Chinese rule. So, you see, sharing the same destiny with the Tibetans, we feel ourselves very close to the Tibetans and of course the spiritual leader of the Tibetan people, His Holiness the Dalai Lama. I'm very happy that His Holiness, of course, is keeping very good health, and we have an official celebration in Dharamsala this morning. At the same time, when I think of situation inside Tibet, the people inside Tibet, is a very sad moment also, because situation right in Tibet is not at all good. So it's very tense, it's under strict control, lots of repression. So you know lots of people who die in the fire also, several emotions. So in a way, it's very sad. The Tibetan people, young, mother, nuns, monks, they have nothing to lose and to self-immolate themselves, to sacrifice their lives, not because they have nothing to do, but I believe it says something. It really says something that in 1 year period, that 42 people, Tibetans inside, have taken their lives. At the same time, I believe it is not also for us to be somber about it, to really see what we can do to make sure that their lives have not been in vain. And people ask, why doesn't Dalai Lama say anything about the self-immolation? Why doesn't Dalai Lama tell the Tibetans to stop? And I think that for each one of us, for His Holiness, for Tibetans, for the organization like us, it's important to really see why Tibetans are doing it. And for that, something that His Holiness has always been saying,
that intentionally or unintentionally, the Chinese are committing a cultural genocide in Tibet. Mongolia has two parts, so the south of Mongolia, which is called Inner Mongolia, which is a part of China, but we share the same culture, same tradition, same language. We are the same people. I just offered Tsering Jampa. I said I was very much influenced by those dance. Instead of presenting my humble speech, how about doing some dance? She said, no, Erkin, you stick to your speech because you are too old to dance now. Tsering zei, a lifelong friend of the Tibetan people. Wat een compliment. En is het een wonder als ik ook een lifelong friend ben van de unieke Tibetaanse cultuur. Ik heb het genoeg gehad om met de Dalai Lama een paar grote bijeenkomsten met ook andere spirituele leiders van de islam en van het, nou noem maar op, andere godsdiensten mee te maken. En hij was altijd zo respectvol naar anderen toe. En ja, ook wat hij altijd aan ons leert. Van, het maakt niet uit welke godsdienst je, op welke religie, op welke levensbeschouwing je volgt. Als het maar altijd gaat om die drie dingen: liefde, compassie en respect. We cannot live forever in sorrows. We have to keep ourselves cheerful so we can have hope and we can get rid of this frustration and desperation, and we should never fall into a hopeless situation, because hopelessness can lead the people into violence and do things that they really don't want to do. Ik mocht His Holiness interviewen en dat was al heel bijzonder. En aan het eind van het interview vroeg ik van, heeft u nog een advies voor mij voor de rest van mijn leven? I think, as I mentioned earlier, say, old monk, old lady, we have sufficient experience now how to deal when we face a problem and how to lead our life more meaningful, more compassionate way. So it is quite sort of illogical. Seeking advice from another old person. But one old lady is nonsense. Thank you so much. Thank you. Het is eigenlijk begonnen met een oud-leerling van mij die altijd bezig was met Tibet. Dat wekte mijn interesse. En als kind van ouders die de oorlog van 5 jaar hadden meegemaakt, had ik altijd een heel vreemd idee bij 80-jarige oorlog. Dus toen ik hoorde dat het Tibetaanse volk al zo vreselijk lang werd onderdrukt, heb ik besloten om mijn hobby van sieraden maken in te zetten voor Tibet. Al heel lang vind ik het land zo mooi. Ik ben er nooit geweest, maar boeken gelezen over de Mount Everest en over het landschap, films gezien. En toen kwam ik een folder tegen van ICT. Ik denk, ja, dat is het. Daar word ik lid van. Dan kan ik werkelijk actief iets doen om de mensen te ondersteunen. Ja, ik denk dat, ik kan wel in één woord zeggen, het was echt een onvergetelijke avond. Het belangrijk was dat de sfeer dat mensen die er hier waren, hoe ze het ervaren met de 3 volkeren, dit samen kunnen zoiets uitbrengen. En dat betekent dat ons thema die we voor deze avond gekozen hebben, solidariteit en delen. En ik denk dat het wel 100% uitgekomen. Ik ben buitengewoon blij met het resultaat. En ik kan niet zeggen dat het is succesvol, want we hebben het zelf georganiseerd. Maar belangrijk is de mensen die hier, iedereen die met wie ik sprak, vond het een geweldig, prachtige dag. En het belangrijk is dat ook voor onze leden die daar waren, hoe ze daar reageerden. Het is prachtig, dat is de combinatie van de 3. En dat is mij een beetje verbaasd. Maar in een hele prachtige manier verbaasd. Ja, het was een heel erg mooie avond. Ter gelegenheid van de verjaardag van de Dalai Lama wens ik hem van harte toe dat hij bij leven terug mag keren naar Tibet. Avoid the stress,
rest, but never give up the struggle to free your people from the Chinese domination. Het allerbeste wat je hem kan wensen is natuurlijk dat hij blijft zoals hij is en dat hij een heel lang leven heeft. Want dat is niet alleen voor de Dalai Lama van belang, maar dat is eigenlijk voor iedereen die geïnspireerd raakt door His Holiness van belang. His Holiness, nou, ik doe mijn best. Want ik wil heel graag dat u dat zo lang leven hebt, maar dat ik van mij deel om bijdragen aan Tibetanse zaak. Want hij heeft een leven lang hiervoor ingezet. Dus dan nu, ik doe mijn deel. En dat is mijn cadeau aan His Holiness. Mijn wens als Sewan persoonlijk is dat hij meer rust krijgt en dat wil betekenen dat hij minder reist. Maar dat is niet mogelijk, hij moet en hij doet het graag voor ons. Yeah, my wish for His Holiness, the Dalai Lama, is that if Dalai Lama and all the rest of the Tibetan people in exile and all over Europe and America, if we could go back to Tibet all together and live there, live on our own soil. That's what I wish for His Holiness and of course for his happiness. Dat hij zeg maar heel lang gaat leven en dat hij zeg maar ons nooit gaat verlaten. My wish for His Holiness Dalai Lama is that Dalai Lama lives long life for the benefit of all the living beings, especially the human beings in this world, and especially moreover for the benefit of Tibetans.